Voor wie het niet weet, het predicaat hofleverancier, dat komt uit de tijd van koning Willem I, 1815. En de bedrijven die toen dat predicaat kregen, die leverden aan het hof. Maar volgens mij, ik weet niet, hebben jullie een lijntje met het koninklijk huis? Laatste tijd. Bram ook niet? Ja, online. Online, ja, kijk. Maandag 3 oktober kwam er bericht dat zijne majesteit de koning besloten heeft om aan de firma Zeiler te Lichtenvoorde het recht toe te kennen het koninklijk wapen te voeren met de toevoeging bij koninklijke beschikking hofleverancier. Ik wil jullie graag hartelijk feliciteren en ik vraag om een heel warm applaus. Is de gemeente trots op dit? Wij zijn heel erg trots op deze ondernemer. Een heel mooi bedrijf, 125 jaar lang, generatie op generatie vakmanschap. Heel mooi ook om te zien hoe dat eigenlijk als smederij geworden, zo is het begonnen smederij geworden, is tot wat het nu is. En ook die regionale uitstraling, hè. Mensen die hier iets willen kopen, die komen niet alleen uit onze eigen gemeente, maar die komen van verder weg. Echt die regionale functie, nou dat is denk ik ook voor het centrum van Lichtenvoorde heel belangrijk, om zo'n mooi bedrijf in het centrum te hebben. Ja. Hoe lang mogen ze dit bod voeren van hofleverancier? Ja, ze kunnen in ieder geval 25 jaar vooruit, dus dat is mooi. En na 25 jaar gaat de koning opnieuw kijken of nog aan alle voorwaarden is voldaan. Dus of ze nog steeds een gezond bedrijf zijn met een uitstekende bedrijfsvoering. Hoe voelt het om hier zo te staan, naast dit bod? Oh, dit voelt voor mij wel heel bijzonder, hè? Ook al ben ik maar een klein onderdeeltje van de 125 jaar. Het is wel, vind ik, een heel bijzonder moment. Sowieso om dit te vieren met zoveel mensen, met zoveel relaties, met zoveel familie. Maar ook terug te kijken naar de geschiedenis. Ik vind het echt wel een heel mooie en nog mooier vind ik het. Om ook weer vooruit te kunnen kijken. Hè? Met de opvolging die we al in huis hebben waarschijnlijk. Ja, dan is dit wel een stukje wat ook voor de toekomst. Hoewel het heel klassiek is en heel traditioneel. Denk ik dat het voor de toekomst ook wel iets aangeeft over ons bedrijf. Als u nu terugkijkt, hè, over die 125 jaar. Wat steekt daar het meeste uit? Wat vindt u daar het bijzonderste van? Nou, wat ik heel bijzonder vind is dat een bedrijf continu doorinnoveert. Dat een hoefsmid het in zijn hoofd haalt om melkmachines te gaan maken. Dat hij het in zijn hoofd haalt om kachels te gaan verkopen. Dat hij het in het hoofd haalt om al dat soort ontwikkelingen die zich voordoen, om daar kansen in te zien en daar gebruik van te maken. En dat betekent dat je continu moet schakelen. En dat is het mooie van het ondernemerschap. En dat geldt denk ik voor elk bedrijf. Je moet continu mee met de ontwikkelingen die er zijn in de economie en in de markt. En dan lukt het om 125 jaar te worden, of misschien nog wel ouder, wie weet. In de gloria, hyper de wie!